Ons voorstel is om toch maar naar Den Helder te varen en dan maar even af te wachten. En we varen maar wel weer terug hoor. De sterke Jerke zal naar haast 47 jaar beziekje om weer naar Londen te varen. Het is de bedoeling dat ze vanuit Haas via Den Helder naar Londen gaan. Voor de bemanning is het een reis die een soort herinneringen naar boven te helpt. In 1975 hadden we een poging genomen, hebben we niet gehaald. Toen zijn we 10 mijl uit de kust van de Hoek van Holland hebben we schipbreuk geleden. In 1976 hebben we met een verbeterde versie, Sterke Jerke 2, Engeland wel gehaald. En dit is een soort herhaling. Toen we de 4e gingen bouwen, zeiden we, nou ja, dan moeten we eigenlijk ook weer even een keer naar Londen toe. Dus die oversteek willen we nog een keer maken. Nostalgisch de trip. Bij de reis willen ze ook omtinken vreetje voor de plastic sop. Het plan is om maar in totaal 10 mensen de reis te maken, al is dat wel even possen en mietten. Een paar slaapplaatsen hebben we hier in deze buizen. We hebben een paar buizen geschikt gemaakt voor slaapplaatsen. Daar hebben we vlonders in gelegd, zodat je mooi recht ligt hebt. Die buizen natuurlijk rond van onder. Hier kunnen per buis kunnen we 3 mensen slapen. We hebben 2 buizen daarvoor geschikt gemaakt, dus 6 mensen kunnen in de buizen slapen. De oerstek naar Engeland vreegt een soort tarriering, want het is een van de drukst bevaren routes van de wereld. Doch ze hebben de avonturiers er alle vertrouwen in. Toen waren we ferme jonge knapen, nu zijn we ferme oude knarren. Maar nee, daar zijn we totaal niet bang voor. Nee, het is veel drukker geworden op het water. Daar zullen we rekening mee moeten houden. Maar we hebben een veel beter vlot om de oversteek te maken. Dus ook een positief punt. Maar bang daarvoor zijn we absoluut niet. Nee, natuurlijk niet. Want dan deden we het niet. Ze meisjes naar alle gedachten tak om wieken de oerstek, maar of dat echt terugkeert, dat hing het alle jaren van de wien af.